Je dacht alleen aan hem. Hij was de reden dat je überhaupt naar school wou. 2 klassen hoger zat hij, maar hij liep met jou. En je rapport werd onvoldoende, want hij leerde hoe je zoende. Dus voor straf moest je eraf. En toen maakte hij het af. Hij maakte af wat net begonnen was. En door een mist van tranen fietste je naar huis. Zijn naam in ballpoint wilde nooit meer uit je legertas. Je kreeg weer bendes, nieuwe pukkels. En je ouders waren sukkels. En je wou het liefste dood. En zo werd je langzaam groot. Groot, het werd een groot kantoor. En iets te dikke, donkere man had er de leiding. Jullie verhouding duurde korter dan zijn scheiding, die na 4 jaar net niet doorging, toen zijn vrouw ten slotte voorging en hij toetrad tot de staf. Dus toen moest hij van je af. Hij maakte af wat nooit begonnen was. En in de half door hem betaalde kleine flat dacht je een jaar over wat waar en wat verzonnen was. Had hij je borsten mooi gevonden, wou hij echt met je naar landen, of hij toch nog om je gaf. Langzaam kwam je van hem af. Af, jij was in 1 woord af. Jij was de derde en de beste tot we trouwden. Al onze plannen heb ik 7 jaar onthouden. Maar jij hebt ze laten vallen, 1 voor 1. En nu dan alles wat we samen zouden doen. Wanneer was je laatste zoen? Maak toch eens af waar je voor tekende. Waar ik op rekende was niet dat alles wendt. Dit huis is afbetaald, geen schulden meer, niet 1 cent. Stop eens wat meer in mij dan sherry. Vlucht niet voor de kinderherrie. Maak je niet overal van af. Want je maakt me langzaam af.